Hey. Ja, wel, maar ik mag wel even gaan zitten. Ik ben ook niet meer even de jongste. Goedemorgen trouwens, ik ben Henk. Wat zou u vinden van de Scene, waar wij heel trots op zijn? Zij zingen van hun CD, Marlène, en die CD heet ook Marlène. De Scene! Met dit nummer van de Scene, Marlène, nemen wij afscheid van deze uitzending. Dit was Café Olé in Villa BVD Roquebrune op zondagochtend, de 4e. Volgende week de laatste Café Olé. Vanavond zijn we er weer, rond 10 voor half 12.
met onze logés Raoul Heertje en Jan Mulder. Dan spreken we over het Nederlands elftal. Henk Granick gaat nu zo direct naar de persconferentie om te spreken met minimaal 4 spelers van het Nederlands elftal. En u in te lichten over de fysieke gesteldheid. We hebben u vanochtend voorgesteld aan 2 nieuwe spelers van AZ. Tano Patrice uit Ivoorkust en Kamuimboy uit Congo. 2 jongens van 16 en 17 jaar. Meer is er niet. Bedankt voor het kijken en tot vanavond. Dit programma werd mede